psychologische klachten die door die verdrukking komen. En de arts zag op de scan dat er waarschijnlijk al 85% schade is aan de hersenstam. Heel heftig. En wat hij gaat doen in Barcelona, hij snijdt er helemaal open aan de achterkant. En dan maakt hij zeg maar een kunstmatige ondersteuning. Ja. Dus hij maakt een dakje onder de schedel. En daaronder komt dus, maakt hij van staal en van een kadaverbot van iemand anders, van een donor. En dan bouwt hij een stellage waardoor alles wordt gefixeerd. En waardoor de schedel goed wordt ondersteund, en waardoor de hersenstam vrijkomt, de ader vrijkomt, de kleine hersenen weer op de plaats gaan. En ze hopelijk weer een beetje een normaal leven krijgt. Ja, dat hoop ik echt. Ja. Ik hoop dat het snel voorbij is, want het lijkt me echt één groot nachtmerrie. Ja, is het ook. Ik heb ook een vraag. Want je zegt net dat jullie eigenlijk van het kastje naar de muur worden gestuurd. En drie maanden geleden zijn jullie erachter gekomen wat het precies is. Ja. Hoe is dat in zijn werk gegaan? Omdat ze heeft ook ziekte van Lyme gehad. Okay. Daarvoor is ze ook in het buitenland behandeld. En ik heb heel veel patiënten. Ik ben van beroep voedingsdeskundige en ik heb voor die buitenlandse kliniek ook gewerkt. Ja. Dus ik heb heel veel patiënten geholpen terwijl ik haar ook aan het helpen was. Ja. En een aantal van die patiënten werden niet beter. En Ruby werd ook niet beter. Haar bloedbeeld zag er fantastisch uit, maar ze werd eigenlijk steeds zieker. Ja. En die andere patiënten zijn verder gaan zoeken en die zeiden tegen mij, Rolien, je moet Ruby ook laten scannen. Dus we hebben weer in het buitenland een zittende MRI laten maken. En daardoor bleek meteen dat ze CCI en AAI heeft. Ja. Ruby is geboren met een erfelijke aandoening, waardoor ze te weinig collageen aanmaakt. Dat heet Ehlers-Danlos-syndroom. En daardoor zijn de banden en de pezen, de spieren en het skelet zijn zwakker dan bij andere mensen. En in combinatie met een aantal virussen die ze heeft gehad, is er nekwervel instabiliteit ontstaan. En dat betekent dat haar hoge nekwervels van C0 tot C2, maar misschien ook lager, dat weten we nog niet zeker, die zijn te zwak om haar schedel te ondersteunen. Waardoor haar schedel alles, die gaat te ver naar beneden. Daardoor is de hersenstam bekneld geraakt, de halsader en heel misschien ook de kleine hersenen die zijn in de nek gezakt. En dat bezorgt haar enorm veel klachten, vooral neurologisch, omdat het autonome zenuwstelsel daardoor compleet in de stress is. Zoals je ziet, ik en Jamal zijn hier gekomen om je dochter een warm hart toe te dragen. Mm-hmm. En dat gaan we niet alleen fysiek doen, maar we gaan ook een bedrag doneren van 1000 euro. Tof! Dus bij deze... Samen. Gaan we samen doen. Nou, geweldig, dus dank je. Ja, graag gedaan. Super. Dus bij deze, hopelijk helpt dit mee in het bereiken van het bedrag. Ja, natuurlijk. Ja, dus dank je wel. Super lief, echt super. Ja, joh. Dank je wel. Dikke knuffel. Dank je wel. Hele hoge knuffel. Ja, nou, geweldig. We hebben het zich gegeven, dus ik hoop dat iedereen gewoon support en dat we deze droom van je dochter kunnen waarmaken. Nou. Dus alle richting Barcelona kunnen gaan voor de operatie. Dankjewel, gaat zeker lukken. Met een oproep voor iedereen, voor alle mensen in de sportwereld, maar ook de mensen eromheen allemaal. Ze is pas 24 en al de helft van haar leven ziek. Al 10 jaar lang ligt ze eenzaam en alleen met veel pijn in een donkere kamer. Nou, een operatie in Barcelona kan haar leven redden. Maar deze kost natuurlijk veel geld en ze moet het zelf betalen. Help haar alsjeblieft en doneer. Ik en Jamal hebben al een paar dagen geleverd, dus ik vraag jullie ook op om hetzelfde te doen. Ik steun Ruby, steunen jullie haar ook? Voor de mensen die Ruby willen steunen, sms naar 3669 met de naam RUBY, Ruby. En voor de mensen in België die willen doneren, schijnt hieronder een link. En doneer wat u kan. Alle kleine beetjes helpen. Maar ik hoop dat het genoeg is om dit prachtige meisje weer een geweldig leven te bieden. Ik ben Rolien, ik ben de moeder van Ruby. En ik vraag jullie allemaal om ons alsjeblieft te helpen. We moeten een hele dure operatie betalen. Dat kan haar leven redden, dat kan haar weer een kans geven om überhaupt iets van haar leven op te bouwen. Maar die kost 85.000 euro en ik kan dat niet betalen. Ik heb jullie hulp nodig, alsjeblieft. Doneer, stuur een smsje naar 3669 en help ons. Dankjewel. Hallo iedereen, ik ben Ruby. En ondanks dat ik me op het moment heel erg slecht voel en het eigenlijk heel erg moeilijk vindt om dit filmpje op te nemen, wil ik iedereen toch hartelijk bedanken voor alle donaties. Het betekent ontzettend veel voor mij en ik ben jullie ontzettend dankbaar. Ook wil ik alle vechtsporters bedanken voor
hun inzet om ervoor te zorgen dat we al het geld bij elkaar hebben. Ik weet eerlijk gezegd niet zo heel goed wat ik moet zeggen. Maar weet dat het ontzettend veel voor mij betekent. En dat elke donatie stuk voor stuk even belangrijk is. Wil je de volledige versie zien? Ga naar kijk.nl. Je ziet meer met Kijk.